Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Bij Stoks, Roermond, Maasbracht en Heerlen. Frans, welkom in aflevering 2. Het is, inmiddels heeft er een windje opgestoken. Een beetje wind? Ja, dat is niet erg. Ik moet hem even vasthouden, anders ben ik hem direct kwijt. Ja, hoort bij de Maas, hè? Ja, dat hoort gewoon erbij. Ja, de brug, een speciale brug, hè? Dat is, Ja, deze brug die kan net als de kathedraal natuurlijk ook heel veel vertellen. Die is in de oorlog ook aardig beschadigd geweest. Maar we gaan even kijken hoe dat het was toen ze die brug in 1800 zoveel gingen bouwen. Dat kun je hier zien. Ik heb één ding waar ik dus nou een beetje moeite mee heb, maar het is wel een meneer die zeer mooie cartoons gemaakt heeft. Het was de Maasbrug en nu is het Louis Ramakersbrug. Ja, dat was een Roermondse cartoonist die vooral over de oorlog 1418 heel mooi getekend heeft. En dat is met recht. Deze brug die verbindt waar vroeger, nog niet zo heel lang geleden, een veer was. En zelfs 2 veren over de Maas. Van de Hornerkant, de dode arm en de verlegde arm waar we nu varen. Dus deze brug verbindt ons met de andere kant. Ja, Ruremonde. Waar komt dat vandaan? Ja, dat is een hele goede vraag. Zeker op deze plek. We hebben straks gehoord dat die Maas verlegd was, hè? Dat stukje Maas aan de Hornerkant. Dat was in 1342 niet meer in gebruik, want Roermond had die heel slim langs zijn eigen stad gelegd, waardoor dat we Hanzestad werden. En heel veel gebruik maakte van de Maas. Nu kwam op een gegeven moment Roeramunde of Roeramundium. Roeramundium is eigenlijk een versterking aan de Maas. Hier op deze plek hebben ze in de jaren 60 met baggeren een altaarsteen gevonden. Met de naam Roera op. En Roera, dat was de godin van de roer. Eigenlijk indirect kunnen we zeggen, zij heeft ons de naam Roermond gegeven. En door die verleggingen van die Maas is het ongeveer deze plek waar die steen gevonden is. Ik heb het bij woorden van meneer Bosker, die bij Boskalis toen hier gebaggerd heeft. Ik vind het ontzettend mooi. Er waren nog een aantal zuilen bij en resten. We kunnen een prachtige replica zien in het archief. En ik zou er altijd voor zijn dat we nog eens ooit die Roera-steen, die mooie altaarsteen, op de kop in Nautilus neerzetten. Ja. Als een herkenning van, dat is Roermond. Roeramundium met de altaarsteen van de godin Roera. Waarvan akte? Daar gaan we toch achterheen, dat gaan we doen, hè? Zeker. Maar nu zijn we hier op een plek waar ieder jaar opnieuw hoogwater is op, hè? Dat weet je. Mensen van, met name de Weert, die hebben daar veel mee te maken. Wij zitten hier op de Wagenak en we hebben hier ook mensen die hun bootjes moeten verleggen, et cetera. En dan heb ik eigenlijk eens even met die Maas gesproken. Dag Maas. Obi tragische momenten. Vaak gaat ze met de stroom met. Onopvallend, zo wie het hoort. Heel soms overstroomt ze en laat ze die sporen na. Witse Maas, stilaan terug in die vorm aangenomen als dat men de tijd neemt om lang genoeg naar dich te kijken, zoekend naar die stroming, bij verstroming blijft steeds diezelfde richting gaan. Dag Maas, ook bij tragische momenten. Ik ken dich toch maar al te goed. Ja, Roermond is wel, je had het er straks over de bootjes. Ja. Ik weet niet, ja, er zijn er gewoon heel veel. Ik heb eens gekeken wat er allemaal voor een soorten boten zijn, hè. Dat is nogal wat. Maar waar ik nou op wijs omdat we er langskomen, dat is die prachtige passantensteiger. Ieder jaar komen er meer
hele grote plezierboten, passagiersschepen. Die varen over de Rijn en die doen Roermond aan. Die zijn laaiend enthousiast voor Roermond. Dat is een stijgende lijn. Daarnaast krijgen we steeds meer sloepjes. Sloepjes, dat zijn eigenlijk mooie hanteerbare bootjes die ze dus mooi mee kunnen terugnemen naar hun afkomst. Heel veel Duitsers hebben zo'n sloepje. Maar één en belangrijkste is toch wel de prachtige jachten die merendeel ook nog hier in Roermond en in de omgeving gemaakt worden. Ik noem maar eens, ik mag wel een beetje reclame maken. Want de Rolls-Royce op het water is de Lindsay-jacht uit Maasbracht. Die zie je heel veel in de havens liggen. En je ziet ook veel Hollanders die naar Limburg komen met hun jacht. En dat zijn dan mensen die vroeger in de Loosdrechtse plassen en de Vinkenveense plassen gingen varen. Die komen nou eens hier een keer op vakantie. Want dichtbij is het gewoon leuker. Hoe niet meer in het vliegtuig te stappen. Eén basis moet ik nog uitleggen, dat is deze. Dat is een zeilbootje. Een zeilbootje dat was hier heel authentiek. Hier had je de 16 kwadraat met de fabriek van Zomers. Die maakte een prachtige BM'er. En dat was een Gerards uit Zwalmen, maakte een hele mooie BM'er. Hier waren wedstrijden van de Ingling, van Peulen uit Neer. Nu nog, en daar gaan we de volgende keer over praten, is Roermond nog altijd ook in zeilopzicht een echte zeilstad, een waterstad en botenstad. Je zou het niet verwachten van een Midden-Limburgse plaats zoals Roermond. Wist jij, Frans, dat hier meer water is dan in Friesland? Het kan goed zijn als je al die meertjes bij elkaar gaat pakken. Ja, absoluut. Dat is, als ik het goed heb, zijn het 3000 hectare. Ja, dat is al wat. Maar goed, de meningen lopen erover uiteen. Maar ik heb eens een stuk gelezen waarin ze dat opgemeten hebben. Maar goed, daar gaan we het een keer over hebben. Want ik kan daar een heel lang verhaal over vertellen over die grindgaten. Ja, het baggeren en het grind, hoe het begonnen is. Rob, daar moeten we volgende keer een uitzending aan wijden. Dat is fantastisch. Ik heb me daarin verdiept en ik heb ooit een film mogen maken. En die film die heet Nieuw leven in de lust van Linde. Daar gaan we het over hebben. En daar zijn ze altijd nog mee bezig. Dat is een heel mooi natuurgebied geworden. Dat is trouwens ook met de Grensmaas een heel mooi natuurgebied. Het gaat natuurlijk wel samen met de vaart en de watersport. Maar het wordt een steeds mooier natuurgebied. Kijk, nou zijn we een mooie plek gekomen waar ik het toch nog even met jou over wil hebben. Roermond is een booming city geworden. En we varen hier langs de Manhattan-toren. Manhattan-toren, ja. Weer een toren, hè. Het is gewoon gestapeld te bouwen. Ja. En daarnaast is het natuurlijk Jazz City. En, onderdeel van de outlet. Ja, en outlet blijft maar groeien. En ja, het zorgt natuurlijk in Roermond voor heel veel, zal ik maar zeggen, bezoekers. Wij hebben in feite op een afstand van zeg maar 100 kilometer hebben we heel veel mensen wonen. 150 kilometer. Als je die ring telt, dan zitten alle grote steden van het Ruhrgebied erbij. Dan hebben we Brussel, dan hebben we Luik, dan hebben we Aken. Meer inwoners dan in Nederland. Ja, die hele Randstad, ja. die heeft veel minder inwoners. Die verzuipt erin. Ja, dus we kunnen met een goede Duitse auto, zeg ik altijd, kun je in een uurtijd in Roermond zijn. Ja. Dat is geweldig. Maar dit is dus het stukje nieuwe Roermond. Wat prachtig is vanuit het water. Nou ja, hier was natuurlijk vroeger een mooie haven, of tenminste een mooie haven, was niks moois aan. Een van de eerste havens was natuurlijk de haven die dus nog geopend is, de Willem-Alexanderhaven. En nu is dat een stukje showhaven voor prachtige jachten. We zeggen hier prachtig bovenop die stad. Hè. Je ziet de torens aan deze kant ook, hè. Die enorme mooie grote Natalini-toren. Je hebt eigenlijk een skyline zoals een menige grote stad jaloers op zou kunnen zijn. Dat is toch een A-locatie dit, of niet? En Frans, waar gaan we nu naartoe? Ja, de Roermondenaren die gingen hier niet over het water, maar nog over de weg en over bruggetjes naar Meneerkes. En er zijn bekende liedjes van de Weert en van Meneerkes. En die nostalgie, die was hier royaal aanwezig. De mannen gingen beugelen. De vrouwen gingen terrassen en de kinderen gingen naar de speeltuin. En het was zonne pret
hele zondagen. Ze hebben vele oudere mondenaren daar rondgehangen en plezier gehad en een biertje gedronken. Ja, er gaan wel meer verhalen over Ja, het hoge inderdaad. gras, Hè? Dus het mooiste tekstje vind ik toch, weet ze nog wie schoon het was, bij meneertjes in het gras. Onder de dikke bomen, wist je niet? Heb je wel eens gehoord, hè? Nou, dat gaan we horen namelijk. Dat gaat het koor, de zangers van het Roermondse mannenkoor, gaan dat voor ons zingen. Bij meneertjes. Weet ze nog wie schoon het was, aan meneertjes in het gras, was een schone droom. Nog in de dikke beukenboom, weet ze nog wie schoon het was, aan meneertjes in het gras, was een schone tijd, maar de zee weer kwijt. We leven nog eens kinderen, samen aan de vinger, over het bedje, over de brug, overal was jong geluk. We hebben doorgezeten, de hele wereld vergeten, en heel de ding niet terug, aan het begin van ons geluk. Weet ze nog wie schoon het was, aan meneertjes in het gras, was een schone droom. Door bij de dikke beukenboom, weet ze nog wie schoon het was, aan meneertjes in het gras, was een schone tijd, maar de zee weer kwijt. Meneertjes aan het water, een flinke kater. Waar is die brug, en kunt u nog terug? De wilde meer geplukt, we hebben niks meer over. Niet vliegen, meer vleugel, maar heel de ding ik terug. Aan meneertjes Vincentbrug. Weet ze nog wie schoon het was, aan meneertjes in het gras, was een schone droom. Door bij de dikke beukenboom, weet ze nog wie schoon het was, aan meneertjes in het gras, was een schone tijd, maar de zee weer kwijt. Weet ze nog wie schoon het was, bij meneertjes in het gras? Het was een schone druim, dat bij de dikke beukenboom. Weet ze nog wie schoon het was, bij meneertjes in het gras? Het was een schone tijd, maar de zin we helaas kwijt. Ja, op dit moment is het ook een beetje, eigenlijk, er is geen nieuwe uitbater. heb ik Het is begrepen. nostalgie, het is jammer, het wordt niet meer geëxporteerd zoals het eigenlijk vroeger ging. En toen was heel Roermond was er blij mee en hadden hier feest. En je weet het waarschijnlijk ook nog, waar kwamen ze voor op? Voor te Voor beugelen. een glaasje bier en voor te beugelen, Voor hè? te beugelen. Ja. Ja, dat niet alleen, maar toen ik hier kwam, heel vaak, gewoon om lekker daar te eten. Oh, ook dat. Of een receptie, of van alles en zo nog wat. dicht op de stad, hè? Dit is eigenlijk Leeuwen, hè? Nee, maar je moest hier reserveren, anders kreeg je een stoel. Ja, het is altijd druk. Altijd druk. Altijd volle bak. Ja. Maar ja, we staan hier eigenlijk om dat ding een beetje ook aan de man te brengen, want het zou toch zonde zijn als zo'n geweldig. Precies. Mensen die dit moeten zien, deze opnames, die moeten zeggen,
Daar gaan we naartoe. Dat bedoel ik. Helemaal. Dat zou mooi zijn als we Ja. daar weer naartoe konden gaan. En hoeveel fietsers zouden er niet zijn die dat leuk zouden vinden om hier eens eventjes langs te komen? Hè? Dus eigenlijk een verkooppraatje voor Ja, zeker. Meerkens nieuw leven in te blazen. Het was 2 prachtige etablissementen. Dat was Bart in de Weert en Meneerkes, waar wij nu staan. Ja. Misschien een beetje jammer, maar van de andere kant is het de mooiste industrie die je kunt denken. De windenergie van de buurman. Wat weet jij daarvan, Rob? Nou ja, kijk, we lopen direct even naar de Maas toe. Ja, En dan, bekijken we dat eens even. ja, Ja, het is indrukwekkend. het zet Roermond ook wel weer op de kaart. Heel anders als dit. Ja. Het zijn de buren. Maar goed, we hoeven elkaar niet te bijten, hè? Precies. Zo is het. Maar Frans, even voor mij, hè. Kon je hier nou vroeger gewoon naar de stad lopen? Ja, dat heb ik me ook vaak afgevraagd. Er zijn wat bruggetjes geweest. Je kon in ieder geval zonder bootje hier komen. Heel makkelijk eigenlijk. Want dan moet je je voorstellen dat dat stukje industrietrein een opening was richting de kathedraal. Eigenlijk was dat gemakkelijk. Vandaar dat hoge gras natuurlijk. Aha. Ja, dat kan jij je herinneren. Hé jongen, we gaan even naar de waterkant. Oké. Maas is al jaren op weg naar de zee, langs ventjes en dorpen, langs weien vol vee. Ze kijkt hoog en breed door het Limburgse land, brengt leven en brengt langs de waterkant. En als de oven is gevallen, zullen in het schemerlicht overal kleurige lempjes branden, tussen Venlo en Maastricht. En als de oven is gevallen, kom dan drinken weer een glas. Dan hoor ik geen die eigen horen van de muur van aan de Maas. De schepen die varen de vlaggen in top, in zomer en winter stroom af en stroom op. Maar schoon is de Maas als een blinkende mond, en duizenden lampjes zich spiegelen rond. En als de oven is gevallen, zullen in het schemerlicht overal kleurige lampjes branden, tussen Venlo en Maastricht. En als de oven is gevallen, kom dan drinken weer een glas. Dan hoor ik geen die eigen horen van de luur van aan de Maas. Ja Frans, de ZIF, het is een gigantische industrie geworden. Dat is enorm. Hier worden de onderdelen gemaakt voor de windmolens in de Noordzee. Ja, en heel typisch is die ontwikkeling is zo snel dat die ringen steeds groter worden. Dat is ongelooflijk. En dat moet allemaal naar Rotterdam, waar het gecoat wordt en geassembleerd. Maar de wezenlijke onderdelen, die worden hier nog steeds gemaakt. Ja, op een speciale manier. Hele speciale manier. Wat er nu op dit moment aan de hand is, dat er windmolens gebouwd worden die net zo hoog of zelfs nog hoger zijn als de Inderdaad. Eiffeltoren. Inderdaad, hele hoge windmolens die dus zo hoog zijn als de Eiffeltoren, zoals je nou al net zegt. Hè. Die zijn op de Noordzee gepland. En daar moet de industrie zijn basisprogramma op gaan aanpassen. Want die zijn vreselijk groot. Dus die ringen worden ook steeds groter. En ze hebben dus even een hele kleine time-out in denken. En dan schieten ze er volop in, want dat is de toekomst. En dat wat hier in Roermond plaatsvindt is een van de meest toonaangevende bedrijven die er bestaan op het ogenblik.
Kunnen we heel blij mee zijn. Het is in ieder geval, we mogen weer trots zijn op een Heel erg trots. stukje werkgelegenheid in Roermond. Absoluut. En we zijn ook trots dat we Roermondenaren zijn en hier bij Meneerkes eens even genoten te hebben. Maar ik denk dat dit een andere trots is, maar heel erg blij kunnen zijn als Roermondenaren dat we deze industrie hier binnen onze gemeente hebben. We gaan aan boord. Fantastisch. Het was een schitterend tochtje, Frans. Helemaal mooi. We zitten hier in het groen. We zitten hier ook dicht bij de bewoonde wereld. Maar mensen uit Roermond gingen van oudsher altijd naar Meneerkes. En die gingen daar niet alleen zingen, maar ook beugelen en bier drinken. Het koor wat voor ons gezongen heeft, heeft daar een vaste stek. En een eigen boom. Fantastisch. Mooi. Nou, bedankt dat je me allemaal die mooie dingen hebt laten zien. En vooral voor onze kijkers natuurlijk. En ja, heb je nog meer in petto? We gaan de volgende keer gaan we weer echte magische Maasmomenten beleven op. Dat is de titel van ons programmaatje. En dat is alleen maar verrassend. Ik denk dat we wel nog eventjes af moeten sluiten en de schipper, Ton Nelissen, moeten bedanken dat hij deze mooie reis voor ons mogelijk heeft gemaakt. Ton, bedankt. We vonden het fantastisch. Jij gedaan. Dankjewel. En een mooie schuit. Dankjewel. Ja, Frans. Nou, en nu bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer. Want wie weet waar we dan weer allemaal terechtkomen. Ik heb het in de papieren van Frans gezien dat er toch nog heel wat op ons afkomt. Blijf kijken. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926.